Welkom bij het zonovergoten Gaming Geek Nieuws. Ik ben John, dit is Jordi en wij hebben voor jou het meest opvallende gaming nieuws op een rijtje gezet. En dit zijn de headlines van deze week. QuakeCon is dit weekend van start gegaan, georganiseerd door ID Software en Bethesda om hun nieuwste games te promoten. Tevens organiseren ze altijd toernooitjes. Toch Jordi? Ja. Tevens vind je dit weekend op Steam 75% korting op alle ID Software en Bethesda games. Fantastisch als je het hele weekend alleen maar regen krijgt. Denk hierbij aan oude klassieke shooters zoals Doom en Wolfenstein, maar ook Fallout en de 2D-platformer Commander Keen. Maar helaas is er ook slecht nieuws, Jordi. Is dat zo? Het is zomer, alles is goed nieuws. Nou, het slechte nieuws is dat Wolfenstein is uitgesteld. En Jim, wat is jouw mening hierop? Fuck! Dankjewel voor je input, Jim. Het is een mening. Nintendo! Het is weer zover. Zit je klaar, Jim? De cijfers van dit kwartaal zijn binnen. Wie had dat gedacht? De Wii U, onze beste console ooit, heeft een nieuw dieptepunt bereikt. Er zijn namelijk maar 160 consoles verkocht dit kwartaal. 60.000. 160.000. Dat is heel weinig. Nintendo. Helaas zit hier wel een staartje aan. De 3DS heeft namelijk de dag weer gered. En daardoor hebben ze net winst gemaakt. Kutvliegtuig. Al-Qaeda hier ook. Leuk nieuws voor de mensen die een PlayStation 4 willen kopen. Want de PlayStation Network is verhoogd van 100 naar 2000. Dat is aanzienlijk meer dan hiervoor. Wat er ook grappig is, dat is veel meer dan de gebruikers van de Xbox. Want die mogen er maar 1000. Alsof je überhaupt al meer dan 1000 vrienden komt, toch Jordi? En dan nu kort nieuws. De Xbox One is gemaakt om 10 jaar lang mee te draaien. Volgens anonieme bronnen. Maar ik hoop voor fucking 500 euro. Dit was het nieuws van deze week. Dit was John. Dit was Jordi. Ja, en we willen graag samen Jim bedanken. Dankjewel, Jim. Fuck! Like ons op Facebook. Volg ons op Twitter. Abonneer op ons kanaal. En word vrienden met Jordi voor de Xbox One.